We zijn 6 jaar geleden onze praktijk samen begonnen. We hebben samen architectuur gestudeerd. Maar van in het begin zijn we eigenlijk weggegaan van architectuur, zal ik maar zeggen. En installaties vooral beginnen maken. Omdat we daarin heel eigenlijk direct konden werken. Een architectuurproject, dat duurt eigenlijk altijd bijvoorbeeld heel lang voordat dat er komt. En wel eigenlijk nood om op een heel directe manier te kunnen werken. En daarmee zijn we eigenlijk 6 jaar geleden begonnen. We hebben vooral kunstinstallaties in de publieke ruimte gemaakt, maar niet exclusief. En wat we hier op Atelier Habité tonen, is eigenlijk een ander aspect van onze praktijk, waarin dat we heel hard werken rond modellen en maquettes, die eigenlijk als zelfstandige objecten beginnen te functioneren. En wat je hier in de tentoonstelling ziet, is een maquette die eigenlijk van onderuit wordt afgebroken. Qua aanpak ligt het eigenlijk in de lijn, zou je kunnen zeggen, van wat we al altijd hebben gedaan. Eigenlijk via heel directe, concrete interventies nadenken over een bepaalde conditie, een bepaalde ruimte, een bepaalde context. En dan niet op een heel architecturaal ontwerpende manier, maar eerder door middel van een installatie of een interventie die context eigenlijk in een nieuw daglicht proberen te stellen. En dat is eigenlijk wat die fermette die je hier ziet, wat we eigenlijk hebben proberen te doen. Het is eigenlijk een project dat een fermette dissecteert, zou je kunnen zeggen. Het kadert eigenlijk in een soort fascinatie voor die Vlaamse woontypologie die toch al een halve eeuw zichtbaar is in het suburbane landschap. En ja, het is ook niet ontstaan uit een vraag. Het is eigenlijk een fascinatie die vanuit onze praktijk zelf is gegroeid. En wat we dan doen is daar eigenlijk op werken, zonder dat daar eigenlijk al een concreet project aan gekoppeld is. Een soort onderzoek. En dit is een van die sporen waar dat onderzoek naar geleid heeft. Wat het belangrijk aan is eigenlijk dat het de kavel zelf opent. Iets wat per definitie gesloten en privé is. En opgeleend langs in de straat wordt plots een soort een stuk publieke ruimte. En de bedoeling is dat we eigenlijk op die manier die fermetten voelbaar maken, toonbaar maken, voor een stuk ook van binnenuit. Voor een stuk ook transparant, waardoor de tuin, achterin de tuin voelbaar is. En ja, het wordt ook een soort paviljoen. Het wordt toegankelijk, het wordt licht. Het staat op pilotie, zou je kunnen zeggen. En dan tegelijkertijd vertelt het heel veel over het originele huis dat er heeft gestaan. Eigenlijk. De manier waarop je snijdt, de positie waar je snijdt, de details die je voelbaar maakt door ze te tonen, door ze uit te lichten, door ze te ondersteunen. Dus dat is wel onze manier eigenlijk om die fermetten, om daarmee te werken zonder te zeggen dat we die helemaal gaan afschrijven. Het is iets wat we eigenlijk een soort objet trouvé, we komen erop. En we gaan de heel typische afbraaktaal gebruiken om iets nieuws te tonen eigenlijk. Het kadert in een bredere fascinatie van ons, zou je kunnen zeggen. We hebben eigenlijk heel veel verschillende voorstellen al bedacht voor fermettes. En het voorstel of het project dat we op Atelier Habité zien is eigenlijk één voorstel dat we in die maquetten hebben uitgewerkt. Maar in al die voorstellen gaat het eigenlijk een beetje over dezelfde manier van denken. Hoe kan je door eigenlijk een heel concrete, weldoordachte interventie of transformatie eigenlijk een context ineens totaal veranderen. En in dit geval door het afbreken van onderuit een IC, heel absurde eigenlijk handeling die nergens op slaat. Maar door het te doen begin je ineens dingen te zien die je eigenlijk anders niet ziet. Waar het ons ook over gaat, is de poëzie eigenlijk van de afbraak. Het is een soort van tussenfase en het is iets waar mensen eigenlijk vaak gewoon aan voorbij lopen. Als wij door het Vlaamse landschap rijden, is dat iets dat ons altijd heel erg fascineert. Van, kijk, daar weer een huis dat wordt afgebroken of een constructie die in afbraak is. En daar zit altijd iets heel fascinerend in, omdat dat ook nooit ontworpen is. Dat is nooit bedacht. Dat is een soort van heel spontane, irrationele bijna handeling dat die aannemer die dat afbreekt, doet, waardoor dat het heel veel poëzie voor ons heeft. Ja. En die poëzie hebben we eigenlijk proberen te vatten, te begrijpen en naar onze hand te zetten in die maquette. En ja, het moeilijke was eigenlijk dat je iets wou maken dat er niet ontworpen mocht uitzien, want zo'n afbraakprocedé is nooit ontworpen. Ja. Maar tegelijkertijd moesten we het wel ontwerpen, want de maquette moest gemaakt worden. Ja. Waardoor het was een soort schizofreen ontwerpproces, laten we zeggen. En onze ambitie is zeker om dat eens op een echte fermette te kunnen toepassen. Die dingen die komen meer en meer leeg te staan, die moeten eigenlijk vaak ook afgebroken worden. En het zou eigenlijk heel interessant zijn als we deze testcase zouden kunnen toepassen op een echte fermette of andere voorstellen.